Karel Jeuke is al sinds 1986 klompenmaker. Hij is al de 6e generatie van de familie die het ambacht uitoefent. Maar een opvolger is er niet. Zijn verzameling moet in een museum komen. Maar voorlopig is hij nog druk bezig in zijn kelder in Leunen. Ja, zoals je ziet, hè. Elke keer als ik vrije tijd heb of zo, mijn hobby is dat. Dus dan ben ik hier actief bezig. Hè. Maar er gaat straks wel een keer een einde aan komen, begreep ik. Ja. Dus op een gegeven moment komt dat wel een keer aan de orde. Nou ja, zoals jullie weten, ik ben de 6e generatie. En we doen ongeveer 250 jaar al klompen maken in de familie Jeuke. Dus het is jammer dat dat verloren gaat. Maar ja, daar zullen we ook niks aan kunnen. Maar ja, mijn vader zei eigenlijk al in 86, toen hij 50 jaar klompenmaker was. Nou, mij is de laatste verdwenen, maar ik ben toch maar opgestaan. Dus het is nog steeds doorgegaan. Ja, geen spijt van gehad? Nee, ik heb er geen spijt van gehad, maar ik had een beetje geluk. We waren vroeger als kleine mannetjes en hadden zijn moeder liever dat we met vader en opa meegingen naar de werkplaats. Dan was ze ons kwijt in de keuken. En mijn opa zei al meteen, dat kunnen al gauw genoeg zijn bij de kleine die er interesse in hadden. Dus die zat dus op een kistje. En dan gaven we ons een oude klompblok en dan konden wij wat snijden en kappen. En zodoende zijn we er eigenlijk in gegroeid. Ja, want jouw vader die dacht dat hij de laatste zou zijn, maar daar kwam toch nog een 6e generatie. Ja. Nou ja, ik had er wel interesse in. En mijn vrouw die moest er ook interesse in hebben. En ik had een combinatie met mijn werk gezocht, dat ik ook wat uren in mijn klompenmakerij kon steken. Want anders moest ik elke avond werken. Daar had ik ook niet zoveel zin in. Dus ik kon met mijn baas een beetje wat uren regelen. Ik kon ook mee 's avonds werken. En ik ben blij dat ik in die 86 van mijn vader overgenomen heb. Ja, en toen ben ik ook aan het verzamelen gegaan, ook al. Dus ik heb onderhand een 600-700 paar verschillende klompen van heel Nederland, België, Duitsland en Frankrijk. En van allemaal verschillende klompenmakers. En op het moment, ja, we zien nog ik denk nog ongeveer met 6 handmatige klompenmakers die nog van vader op zoon komen in Nederland. En we hebben nog, ik denk een stuk of 6 fabrieken die hoofdzakelijk de klompen maken helemaal machinaal voor de verkoop van de winkels en souvenirs en zo. Maar daar doe ik helemaal niks aan. Die hier komt, die kan een paar klompen kopen. En wie niet komt, ja, die blijft dan wel weg. Ja, want iedere klomp heeft ook een eigen wapen, om het zo maar te zeggen. Hè? Want ja, wat is er nou zo herkenbaar aan de Jeukeklomp? De hoofdkleur moest geel zijn en wat je erop mikt, moest je gewoon zelf weten. En mijn opa heeft er een tekening op gemaakt, zoals je hier ziet. En die tekening heeft hij zijn 4 zoons, mijn opa had 4 zoons, heeft hij erop getipt. En mijn opa had 2 dochters. En dat is het originele wapen van de familie Jeuke. Wat we nou nog steeds doen. En nu zijn er zoveel klompen dat er een museum moet komen. Ja, ik heb een verzameling gedaan. Ik ben 72, we hebben geen kinderen. Maar op een gegeven moment moet ik toch een keer besluiten gaan nemen. Toen is Tine Zandbergen van de gemeente Venlo, die komt hier ook altijd klompen halen. En die zei, zal ik er eens werk van maken? En zodoende is dat gaan lopen. En dan kreeg hij ineens, of voor mij nog een beetje, moet ik zeggen, ja. Ik moet dat ook nog allemaal beleven en meemaken en die verandering. En dan is er ineens is er gestalte gekomen om daar iets aan te gaan te doen. Nou, dat vind ik wel fijn. En daar heeft Peter heeft er ook aan gewerkt. En zodoende, ja, wat moet er daar gebeuren? Dat weet ik ook nog niet. En verder, ik hoop dat de gemeente er ook nog aan gaat er ook in meespelen, denk ik. Want het zou toch uniek zijn dat in Limburg, er is geen klompenmuseum. Je hebt maar een paar klompenmuseums in Nederland, er zijn er maar enkele. Dus dat zoiets toch verloren gaat en niet als ik dadelijk doodga, dat dat alles op de kachelloop komt. Alle generaties Jeuken die verdienen wel een klompenmuseum. Ja, dat klopt. Ja. Dus, nou weet ik het zelf ook niet goed, maar ze zien een van wel bezig om te kijken of het gaat aanlopen.
Ik heb wel bepaalde dingen. Ik liefst zou ik het in Leunen hebben. Ja. In Leunen zijn toch wel enkele mogelijkheden, denk ik. Er zijn ook een paar mensen daar ook al veel benaderd, geloof ik. En ja, die gaan kijken of toch misschien. Kijk, uiteindelijk, als ik afstand ervan doe en blijf zeggen bewaard, dan kan ik nog altijd daarheen een demonstraties geven. Of ik kan mijn vrije tijd erin. Zelfs mijn vader vroeger, toen ik kleiner ging wonen, hier altijd kwam helpen. En zo zou ik dat ook kunnen, denk ik. Maar het zal toch wel een hele impact hebben als ik ze zie verdwijnen.